zijn. Geen idee. Nee? Weet je het zeker? Jammer. Oh ja, Rick. De schooltandart is vandaag de vallen hier. Dan kun jij met je gebit laten zien doen. Dan hoeft de bus over 2 weken niet speciaal voor jou terug te komen. Kom maar meteen mee. Dit is dokter Boris. Dokter Boris had al een grapje. Zeg, dokter Boris. Boris, gaatje. Snap je nou? Een grapje moet op de tijd kunnen. Dokter Boris, je Boris kapot. Boris, snap je? Dat is niet bang hoor. Dat is vaker bij Thomas. Oh, sorry. Ik ben even afgeleid door het publiek. Deze school hecht de waarde aan gezondheid, want gezondheid is de basis van geluk. Elke keer als ik een mooie gaf gebit zie, kan wat mij betreft de dag al niet meer stuk. Ik leg je op de tandartsstoel! De tandartsstoel doet met mijn gebit! Hij heeft met een glimlach zit in mijn mond! Nooit meer gaatjes, service van de school. Op de laatste school gaat het er weer uit. Je voelt echt niet zitten hoor. Ik wil niet, niet bang zijn. Ja, maar ik wil echt niet. Niet doen. Niet bang zijn zij. De tanden gaat een klemmetje in mijn mond zetten. Echt wat van fleur is. Wat zit je nou toch de hele tijd te roepen? Stuur de eerste verslaggever of zo. Maar niemand kan je horen. En dan zouden ze horen. Dit keer gaan wij tandarts. Dat is echt niks bijzonders hoor. Ik wil niet. Ja, ga nu maar lekker panisch schillen. Je bent een kind, dus je hebt niks te willen. Je kunt gewoon geen kant meer op. Je denkt toch niet dat ik nu stop? Ik ga geen tijd verspillen. Ik denk dat ik je even moet verdoven. Vanaf nu ben je ook mijn model in. Jij gaat mijn succes gewoon niet verstoren. Zo Jovi, dat is gepiept. Als één van je stokje gaat, kan het wel meer voor hoor. Tjonge, ik was helemaal weg. Sorry dat ik zo schrik hoor, dokter. Ik was denk ik van dat het pijn zou doen. Ben je mal? Het zit er al in. En, heb je er los van? Nee, helemaal niet. Het is juist goed dat de school opkomt om de gezondheid van onze leerlingen. Zo mag ik het horen. Ga maar snel terug naar de klas. Nu, we hebben zo meteen adrespunten. Daar ben ik dol op. Vooral toepen. Tot over een halfjaartje, Rick. Tot over een halfjaartje, dokter.